Deze week zitten we midden in de carnavalsfeer. Want afgelopen week zijn er weer heel veel prinsen en prinsessen uitgeroepen. Komende week zal er nog eentje bekendgemaakt worden. Maar we hebben aan tafel al de eerste prinses uit Azerij van de Zolderratten. En dat is niemand minder dan... Britt Hermans. Welkom, Britt. Dankjewel. Afgelopen weekend was het zoiets en mocht ze uitgeroepen werden. Het was een fantastisch feest, of niet? Ja, dat zeker. Wie hebt ze het ervaren? Heel leuk. In het begin een beetje spannend, maar eigenlijk dan nog niet meer. Hoe ben ze uitgekomen? Hoe een kist. Met een kist. En die hebben ze naar voren gereden, of wie hebben ze dat gedaan? Nee, de gordijnen worden dicht. Ja. En de muziek wordt aan in de zaal. En toen werd erin geklommen. Ja. En toen gingen de gordijnen open. Lichten aan. Begon ze als een vorst te kallen. En toen was het zoiets. En mocht ze zelf die kist openmaken? Of maakten ze die open voor dich? Er zat geen diksel op, dus ik kon ze eruit ik kon springen. eruit springen. Ja, geweldig. En wie vulde ze dich toen? Opgelucht. Dat ik Ja. niet meer hoefde te zwiegen. Nee, was zwiegen. Wie lang heb ze moeten zwiegen? Vanavond de kermis in Azerij. Ja. Dus in augustus. In augustus hebben ze dich gevraagd. Ja. Mhm. Op de kermis. Ja. Zat ze in de carousel? Nee, ik ging drinken halen en toen hield de leiding me tegen. Oh, dacht ze, dat is een leuke kandidaat. Ja. En het zit bij je in het vastenavondsbloed, of niet, volgens mij? Ja. Want? Jules, mijn broer is vorig jaar prins geweest van de nachtratjes. Ja. Mijn pap is dit jaar adjudant Ja. van de grote prins. Mijn pap is al vaker adjudant geweest bij de grote prins. Zelf prins geweest in 2009. Ja. Ik ben prinses geweest bij de nachtratjes. Ik ben dans Marietje geweest. Zit bij de kapel. Het hele huis hangt vol met medailles. Geweldig, ja. Ja, want hier in Azerij heb je er echt een trio, zeg maar, hè? Ja. In nachtgraadjes, dat is de jeugd, tot 12 jaar volgens mij, hè? Ja. En dan heb je een jeugdprinses of prins ertussen. En dan heb je de volwassen prins Ja. of prinses. Ja, geen prinses zal het niet, Prins, helemaal ja. prins, hoor. Ja. En du speelt ook instrumenten. Ja, Wat speelt ze? trompet. In de kapel van de nachtegalen? Ja, er lijken wat muzikanten. Geweldig, ja, super. En neven dich zit dan die broertje. Hallo, Wim Bussen. Jules Hermans. Ja, en du bent vorig jaar dus jeugdprins geweest bij de nachtratjes. Ja. Wie vond ze dat? Leuk, maar ook wel spannend. Oh, spannend, ja. Wat was er spannend aan? Heel veel. Ja, heel veel, het hele programma. Noem maar. Uitroepen. Het uitroepen al, ja. Ja. En wie het zich toen vroeg om adjudant te worden? Vond ze dat leuk? Ja. Ja, ja. Want dat is weer een hele andere wereld, hè, nu de zolderratten. Van de nachtratjes naar de zolderratten, de adjudant. En geweldige patchups op zin, die halen die steden ook wel perfect op, hè. En ik ga voor, want toen hebben ze aan de overkant nog een adjudant zitten. Ja. Ja, En dat is hallo. het bijzondere. Colin Seiben, hartelijk welkom. Want ja, je bent niet alleen de adjudant, je bent de vriend van de prinses. Dat klopt. Ik wil je er wel goed in de gaten houden tijdens het festival. Hij staat er neven, hè, dus dat is er ook wel gewoon in de gaten, ja. Ja. Wie lang kent je er al? Ja, ik heb meer dan 2 jaar. Man. Ja. En dacht ze al meteen, dat is prinsesmateriaal wat ik bij jullie heb gevonden. Ja, ik net zijn aankomen. Niet zien aankomen? Een heel klein beetje wel, maar ja, dit jaar eigenlijk net zijn aankomen. En wie heeft gevraagd werden, toen was voor dich de keus meteen, dat wil ik en met mijn broertje en met mijn vriend doen. Ja, eigenlijk wel. Was meteen gemaakt van, dit ga ik zo vieren. Ja, Jawel. ja, schoon. Ja, Maar hoe is het dan als vriend om daarnaast te staan? Ik neem aan dat je heel trots bent en blij bent. Zeker, trots. Ja. Nog vroeg was het spannend afgelopen zondag, hoor. Ja, Want wie zit hier naar voren gehaald geworden? ja eigenlijk door Britt, die is naar voren geroepen om ja, wie Britt als bekend is gemaakt. En heb je goed kunnen zwiegen? Ja, ja. Niet gans begrepen, was het lastig, Brett? Ze meende echt dat hij prins werd. Hè. Ah. En Dat vond je wel grappig dus zeker? ze hebben mij eigenlijk niet heel veel gevraagd. Kijk. Dus eigenlijk alleen maar, ze hebben al een paar tientjes gekregen met wedden. Dus Hadden ze op tegen gok allemaal. Ja, vrienden die zeggen, ja, du springt zo goed, ik durf 10 te wedden, dus ik heb wel het geld gekregen. Geweldig. En wie was de reactie? Wie het er goed kwam dan? Wat zachten ze? Allemaal verbaasd van, doe boos het toch, maar ja. Daar hadden ze niet bij stilgestaan. Nee. Ja. Nou, het waren geweldig wie ze dus stings in de zaal en wie ze die in de slager op ze mogen zingen. Heb ze dat zelf geschreven? pap. heeft die vader gemaakt. Ah, goed zo. Ook een hele prikkelende tekst, hè?
Ja, waar gaat het liedje over? Eigenlijk over mezelf. Is dat die op het lief geschreven? Zo Ja, was ze ook. Zo Ja. ben ik ook. Ja, En zo ervaart die vader en moeder dich. Ja. Ja, doe ook. Geweldig. echt iemand die gaat tot het gaatje, feest. Ja, dat sowieso. Ja. Nu ga je een heel schoon seizoen tegemoet. Wat gaat je allemaal metmaken in Azerooi? We hebben de carnavalsweek natuurlijk. Ja. Even denken. Mijn eigen receptie. De receptie van die grote prins. Van de nachtretjes. Ja. De Pointeravond. Ja, eigenlijk heel En een veel. boerenbroelof, heb je die ook? Boerenbroelof, ja. Want het leeft heel erg in de gemeenschap, hè? Ja. Er werd heel veel georganiseerd en veel activiteiten. Dus toen ga je inderdaad traan. En feesten wie de beesten, hoor. Ja. Ja, geweldig. Nou, ik stel voor dat versloten zo meteen met die spreuk, maar we gaan die nummer natuurlijk bekijken. Een geweldig nummer, dat ze mocht gaan zingen. Maar ik zou zeggen, gooi die spreuk eerst erin en dan mocht ze daarna zingen. En dan mogen we hier kijken. En ik denk de camera. Deze camera. Draan wie een beest, één groot feest. Draan wie een beest, één groot feest. Draan wie een beest. Hey, feest. Ja. Ja, vier vaste loven, doet in de oven. Draan wie een beest, ja, dat doen ik het liefst. Ik vier vaste loven, doet in de oven. Alles ik hou, want ik zing nu van la, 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 la. 3, 2, 1, gas! Ja, vier vaste loven, doet in de oven. Draan wie een beest, ja, dat doe ik het liefst. Ik vier vaste loven, doet in de oven. Alles ik hou, want ik zing nu van la, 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 la. Het is weer eindelijk daar, de schone tijd. Want met deze dag speel ik mijn noten kwijt. En bij de voetbalclub geef ik wat ik heb. Door tot op de knieën, zonder wat te zien. Met de kapel door de straat te gaan. Nu als prinses knallend in de Polonaise stond. Ook met de nachtegaal maken weer kabel. Wie dat klinkt, dat is mij shit egal. Ja, vier vaste loven, doet in de oven. Draan wie een beest, ja, dat doe ik het liefst. Ik vier vaste loven, doet in de oven. Alles ik hou, want ik zing nu van la, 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 la. 3, 2, 1, gas! Ja, vier vaste loven, doet in de oven. Draan wie een beest, ja, dat doe ik het liefst. Ik vier vaste loven, doet in de oven. Alles ik hou, want ik zing nu van la, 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 la. Vastelovensdag, wat heb ik veel zin? Om een uur of 3 hou ik de pin erin. Maar dan gewoon ik weer draan, toe diep in de nacht. Door tot op de knieën, zonder wat te zien. Met de kapel door de straat te gaan. Nu als prinses knallend in de Polonaise stond. Ook met de nachtegaal maken weer kabel. Wie dat klinkt, dat is mij shit egal. Ja, vier vaste loven, doet in de oven. Ja, vier vaste loven, doet in de oven. Draan wie een beest, ja, dat doe ik het liefst. Ik vier vaste loven, doet in de oven. Alles ik hou, want ik zing nu van la, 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 la. 3, 2, 1, gas! Ja, vier vaste loven, doet in de oven. Draan wie een beest, ja, dat doe ik het liefst. Ik vier vaste loven, doet in de oven. Alles ik hou, want ik zing nu van la, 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 la,
Deze uitzending werd mede mogelijk gemaakt door Bij Stoks, Roermond, Maasbracht en Heerlen.